Het was zaterdagavond, een verrekkers mooie avond. Voor verrekkers mooi. Seja, Klaas, Sanne en Elian wisten namelijk de finale van het TVK te bereiken. Ja, super vet. Gisteren zo genoten en nu wachten we op 4 februari en dan gaan we knallen. De voorronde van het TVK vond plaats in Dieteren. Ja, er waren 20 deelnemers. Ze hadden een rad gemaakt, een rad van Fortuin zeg maar. En hadden ze iedereen in verwerkt. En dan moest je op de knop drukken. Nou, en wij kwamen er als eerste uit. Dus wij mochten meteen de spits afbijten. Maar het was super vet en iedereen deed leuk mee. Andere deelnemers, allemaal complimentjes. Wij geven hun complimentjes, hun ons. Ja, het was super vet. Voor het zangkwartet was dit nummer het eerste liedje dat ze met z'n vieren brachten. Ja, we zijn vrienden en we hebben allemaal eigenlijk al een keertje meegedaan. Behalve Elian dan. Met een buitenbeentje. Maar gelukkig wilde die ook heel graag meedoen. En ja, zo zijn we eigenlijk een beetje bij elkaar gekomen. Elian is dus de meest onervaren van het viertal. De zangpartijen van het nummer, dat door Seja's vader Leon Moren is geschreven, zijn dus een uitdaging. Van de kwaliteiten moet ik het niet echt hebben, maar ja, het enthousiasme zit wel goed. De finale van het TVK is op 4 februari in Velde. Volgens Seja moeten er nog wel wat puntjes op de i worden gezet. Nou, we willen het sowieso toch nog net iets meer gaan staan, een beetje nog een act. En het zingen moet toch nog wat beter. Ja, alles moet gewoon nog net wat beter. En naast de tieners was er ook nog succes voor de deelnemers aan het Kinjer Vastelovensliedjesfestival. Linde en Jasmijn behaalden met hun liedje Doe Middelsmit in finale plaats voor het KVL. En met een aantal fans reisden zij zaterdagavond naar Neer. Mijn opa ging mee en mijn ouders en Jasmijn ouders. En als jullie mogen optreden bij de finale, hoe gaat dat dan? Dan moet je eigenlijk eerst een liedje inzingen bij een studio. En daarna moet je gewoon dat liedje zingen daar. En ja, dat is superleuk. En hebben jullie nog veel tijd om te oefenen? Ja, ik denk het wel, maar ik denk dat we het ook wel gewoon kunnen zonder oefenen. De finale van het liedjesfestival voor de basisschoolleerlingen is op 5 februari. 1 dag na de eindstrijd van het TVK. Kom maar op,